Bekerkoorts in Snits rint op. Wamploeg domineert op meerdere fronten. En van zwemmers komt Nederlands kampioenschap te gauw. Het is maandag 29 oktober. Dit is de sport in Boppenslag. Goejoen, in het komende jaloer zit de Frieske sport van het oude weekend weer centraal. En Jonkendal neemt de onderwerpen ook nog omtinken voor de eerste klasse F in het snijsvoetbal. We winnen bij de wedstrijd tussen Burgum en de oudste club van Friesland, LAC Frisia. Maar het is de wieke van het bekervoetbal. Met Snits als absoluut middelpunt van uw provincie. Want waasje, dan speelt het ONS in Ajax. En een dag later neemt topklosser Snits-Wiet-Zwart het op in het AZ van trainer Gert-Jan Verbeek. Bij de beide Snitser amateurclubs binnen de tarriedings in elk geval in volle gang. Grutte vrachtwagen mooi tribunes steen voor het Zuidersportpark in Snits. Want ONS had van de gemeente toestemming gekregen om 7500 mensen te litten bij de bekerwedstrijd in Ajax. En zo'n oude tongetje ben ze bij ONS dwande met het opbouwen van de tribunes. 4000 zitplakken, 3400 steenplakken en een grutte VIP-tenten. Zo'n het moment dat Fjouwe Wiekelien Ajax uit de koker rollen als chinstander in het nationale bekertoernooi, had ONS-voorzitter Harm de Wacht in het Spierwest om alles te regelen. Ja, dan heb je privé eigenlijk net volle tijd meer. Dan is alles in teken van de vereniging. Dat is ook hartstikke mooi. Dat is 4 weken lang. Dus de tuin is een puinhoopbus. Er gingen gedachten op om de wedstrijd in de Oost te spelen. In het Abelense stadion bij Gelieks of bij Cambuur. Er winnen zelfs gewoon die het uitwieken wonen naar de Amsterdam Arena. Maar uiteindelijk is besloten om de wedstrijd gewoon op het Zuidersportpark voetbal te laten. En met een uitverkocht stadion, tegen de regerend landskampioen Ajax, wordt het waasje een unieke happening. Waar ja, volle bak ja. En dat had in de geschiedenis van ONS, Bozo, Sneek is dat nog net voorkomen. Het is uniek wat er al je teweeg brengt. En ik heb nooit gedacht dat de naam Ajax zo volle als je mij bracht. Bij Borman Snits-Wiet-Zwart is de wedstrijd in AZ ook al weken het praat van de dag. Het is hartstikke mooi, man. Je krijgt nooit zo mooi iets weer. Daar leef je voor zulke dingen. Dat binnen momenten in het voetballeven waar je versnaart. Een dag na ONS Ajax komt de ploeg van Gert-Jan Verbeek op bezitte. En zo druk als het deze dagen is bij ONS, zo rustig is het bij Borman Snits-Wiet-Zwart. Hier worden geen tribunes gebouwd en hier is geen grote VIP-tenten. Hier regeert de rest. Maar er is wel een reden voor. Het is natuurlijk extra dat zo'n heel veel mensen binnen er al bij ONS Ajax. En wat krijg je dan genoeg mensen hier binnen? Hè? Want ja, 15 goenen. Nou, de mensen de crisis even in de aandacht houden. Dan zeggen wij van, hoeveel mensen zoeken er dan bij ons bij een minder aansprekende namen. Maar ik een dure tribune deel zetten en dan kom ik niet genoeg mensen. Wat dan? Tongensje, dan komt elke koningin Beatrix naar Snits voor de opening van het nieuwe theater. En van dat feit willen ze bij Snits-Wiet-Zwart graag gebruik maken. Nou is de sponsorcommissie lichtelijk bezig om te proberen dat zij misschien de aftrap doen kan. ONS hoopt het onder wedstrijd in Ajax zo'n €50.000 uit te houden. Bij Snits-Wiet-Zwart denkt men aan €10.000. Van het Ajax waasje op bezoek komt, koer ONS oude een sneun al een eerste prijs pakken in de competitie. Want de Snitsers die ben koprenner in de haatklasse en moesten dit weekend opnemen in ACV uit Assen. Weenst volstiert om de eerste periodetitel te pakken. Er is geen ien bij ONS die het al over Ajax wil. Nee, de wedstrijd in ACV, dat staat centraal. En Ajax, dat is pas takom waasje. En boppendot, de belangen zijn duidelijk. Er staat een echte prijs op het spul. De eerste periodetitel. En een lietse oorwinning op ACV, de noemer over in de competitie, volstiert. In de beginfase is dit de eerste mogelijkheid voor Sander van der Heijden. Na een kwartier voetbal. De wedstrijd speelt hem vooral op het middenveld. Er zijn net een heel soort mogelijkheden. Dit is een prima ingreep van doelman Alegeert de Vries. De Vries jouwt de bal mooi om Biewe Pruksma. En die klaagt het al over een hamstringblessure. En zit de bal dan boeten het veld en gaat er bij zitten. Biewe Pruksma gelijk oerlis, maar Chris de Wacht en trainer Jan Flap. Want Biewe Pruksma kan net verder. En het is zelfs de vraag of Pruksma takom waasje in Ajax wel meidwan kan.
van der Heijden. Mooie actie, maar wel balverlies. Knappe bal van Veenstra richting Ties. Allegeert de Vries uit de goal. Nou, daar mooi de koprenner in de haatklasse net mopperje. ONS had het dreig. ACV speelt heel compact. En zij is het dreig om er terug te komen. Dit liep trouwens op Hens van Rozema en skizochter van Etten wiest ek nooit de stip. Het is de facet van Curti González. Komt op een jerm van Rozema en Sander van der Heijden. Hij pakt het presentie uit. En na een jelloere voetbal komen de Snitsers op een 1-0 vastsprong. Apotheker krijgt die bal nog voor. Daar mooi Arnold Hedder bij hem. Goed hard. Moet oppassen en verslikt hem daar haast in Veenstra. Maar klaarblijkelijk had Patrick Goedhart die bal nog voor het laatst onrekken. Want er komt een corner. En die wordt binnenkopt. Toch Koos Werkman. Verleden seizoen nog actief bij Harkemasse Boys. En Koos Werkman, hij springt heger als Mark de Vries. En dan is de storm weer in het likwicht. Ian. Krijgt van het skoft. Goeie vrije trap en dit is de mogelijkheid van Ties. Ze zijn vooral gevaarlijk via standaard situaties. De ploeg uit Ossen. Het is net een goede wedstrijd van ONS, de koprenner. En hier deelt Chris de Wacht in de malaise. Nou, Van Eken profiteert net van de flater. Tijdsma is die wel voor de goal, maar Van Eken die wacht het vissen te lang. De fout wie dus van hem, Chris de Wacht. Ties, knappe bal bij Van Eken in één keer. We zitten in de eindfase van de wedstrijd. Mark de Vries, onzichtbaar in deze wedstrijd. Hier brengt hij de rechterkant naar invaller Rudy Man. Arnold Hedder, de Vries zit voor de goal. Daar is de Vries. Oh, en die bal maakt er toch eigenlijk in. Maar hoe is het mogelijk? 2 minuten voor de eind, maar Mark de Vries krijgt die bal er net in. Nog een keer, de vastzet van Arnold Hedder. En als je afvraagt je, waar krijgt Mark de Vries die bal? Dan volgt hier het antwoord. En de wedstrijd eindigt dus in 1-1. En dat is voor de Snitsers net genoeg om beslag te lezen op de eerste periodetitel. Want omdat SVZW uit Wierden met 4-0 wint, komt die ploeg op hetzelfde tal punten als de Snitsers. Maar SVZW had weer een beter doelsaldo en dus pakken zij de eerste periodetitel. En daar ben ze bij ONS Snits goed ziek van. Dat is weer net niet. Dat is alleen is heel vervelend. Echt heel vervelend. En dan kan je wel andere kreten bedenken, maar het is, dit is gewoon kloten. Je krijgt altijd nog 1 of 2 kansen. Hè? En goed, en dat heb ik wel gekregen. Maar ja, als je ze er nog niet schudt, en dat is net helemaal net persoonlijk bedoeld, maar het is worst, als je die meisje, dan praat niemand ergens meer door. En dan je lijst van Mark de Vries er gewoon ingaat, dan pak je de periode. Ja, nee, maar goed, toevallig is het nog Mark, daar gaat het net om. Maar als die lijst erin gaat, ja, dan pak je een periode. Hè? En zo werkt het in zulke wedstrijden. Er staan nou in de haatklasse C. 3 ploegen hebben 15 punten, maar SVZW had dus het beste doelsaldo. Zij pakken dus de eerste periodetitel. Harkemasse Boys had dit weekend woen met 4-1 van Flevo Boys. En dat weer de eerste oerwinning van de equipe van trainer Willem Brouwer. ONS speelt het nijweekend thuis tegen Staphorst. Harkemasse Boys neemt het dan op tegen ACV. En dan de eerste klasse F. Want die klasse die volgen wij in de mannen oktober. In totaal zitten er 6 Frieske ploegen in die competitie. En dit weekend wie het wedstrijd 4. Dus die weer een echte Frieske twastriet op het programma. Burgum, Tjen, Lac Frisia uit Ljouwert. We treffen het team van Frisia dit weekend uit bij Burgum. En dat wordt een nieuwsgierig duel. Vliende weekend zijn we het al. Burgum had een heeg Cambuur gehalte. Trainer Jan Bruin, middenvelder René van Rijswijk. En dat wilst Frisia kwadlien een geerwerkingsverband ongaan is met sportclub Jereveen. Het is dus een beetje Cambuur Jereveen. Al denken ze daar bij Frisia oorzoeken. Want de geerwerking met sportclub Jereveen had al aan het tijd van onrust zwaar binnen de club. Ja goed, ik ben een Leeuwarder, ik ben een Cambuur supporter. Dus ja, wat dat betreft ligt dat gevoelig en had het voor mij ook niet zo gehoeven. Ja, daar moet het me beter niet over hebben. Ik kan er ook slecht over, maar die keuze maak ik niet. Er zijn een paar mensen die hebben misschien hun lidmaatschap opgezegd. Maar ik vind het een beetje kort door de bocht. Ik denk niet dat we daar te lang bij stil moeten staan. Oké, dan houden we daar oer op.
Dit we zien naar het team van Frisia. Het is een jonge ploeg met een nieuwe spits, Rudy Mensink. Hij is deze december oerkaam van tweede klasse Stiens. Ja, ik vind het wel wennen qua voetbal en snelheid en dat soort dingen. Maar het gaat hartstikke goed, het pakt goed uit en ja, het is een heel leuk team. En dan is er nog Koos Wetting, beter bekend als Mr. Frisia. Hij had meer dan 280 wedstrijden spelen voor zijn club en had zo het clubrecord in handen. Oké, Mr. Frisia helpt de trotsnee-leeftijd binnen zijn ploeg wel wat omheen. En krijgt wel eens flauwe opmerkingen van de zijkant. Maar ja, wat maakt het uit? Dat heb je de laatste tijd wel vaker. Die grijze haren die lokken toch altijd wel wat opmerkingen uit. Maar ja, nee, ik vind dat wel mooi en het stimuleert je inderdaad. Dus dan is het alleen maar lekkerder als je die bal erin schiet. En dan trek je een lange neus. Ja, Koos is een fantastische jongen binnen en buiten het veld. Hij is Mr. Frisia. Hij is sterk aan de bal en het verwoestende linker. En ja, als je die inbrengt, dan word je er niet minder op. Dit weekend kwamen er weer wat opmerkingen van de kant. Maar Mr. Frisia wist ze stil te krijgen, toch de 0-2 binnen te tikjen. Dit zijn echt van die ballen. Als ik in die positie kom, en dat weten de jongens ook wel, dan ligt hij er gewoon 9 van de 10 keer in. Tot slot nog even de sportieve prestaties. De doelstelling van de ploeg is om net te degraderen. Want nota liep het tot wel te slagen. De ploeg staat mij dit weekend op een zegde plak en is in de winning mood. De laatste 4 wedstrijden waren woen en je kan wel zeggen dat de ploeg in een flow zit. Nou, dat geeft vertrouwen, hè. De punten geven vertrouwen en ja, dan durf je ook steeds meer. En nou de 4 overwinning op rij. En dan leeft dat in de groep en dan kost je een soort flow. En dan kiek je alweer uit naar de volgende wedstrijd. Dan heeft het gevoel, dan mist je in de wedstrijd en dan heeft het gevoel van nou kom maar op, dit kan niet misgaan. Dus dat groeit. Ja, en dan naar Cambuur. De Ljouwert is verleren, Aron de Vreed, de topper van MVV. Exact 1 minuut en 3 seconden hier koprenner MVV Vreed Nederig in Ljouwert om op vastprong te komen tegen Cambuur. Het paasje is van Hiefte en het is Dennis Schreurs die het vast in zijn stander komt en de bal in het netje prikt. En dat is 1-0 na 1 minuut en 3 seconden. En dit is in de 13e minuut van de wedstrijd op een nijf van Hiefte. Die vindt Veldmater, die stuit het eerst nog op Telgenkamp, maar weer dan wel rekken te zitten. 2-0 binnen het kwartier. Een dramatische start voor Cambuur in de wedstrijd tegen MVV. Liekwols komt de ploeg uit Ljouwert waarom in de wedstrijd in de 26e minuut. Voorzet van de Leeuw en daar is Hemmen met zijn njogende treffer. En dan krijgt hier El Makrini in de tweede helft in de 60e minuut de rode kaart. Maar Cambuur nog een jelle horen verder met Tjieman. Maar het weer had de Ljouters net om aan te vallen en kansen te creëren. Maar de mooiste dissen voor Hemmen. Hij scoort net. Dat doet Smeets uiteindelijk wel in de slotfase. En dat betekent dat Cambuur met 3-1 verliest van MVV. Aan het voetbal hoorn geven we te reedrieden, want in 1 weekend op het podium staan bij een marathon en op het podium bij een lange baanwedstrijd, dat is net voor een heel soort mensen voetballen. Toch is het de laatste jaren voor de BAM-ploeg meer regel als uitzondering. Aron Sneun rieden de Moorlier van coach Jillet Anema de marathon van Deventer en een dag later stien ze bij de IJssel Cup aan de start bij de 5 kilometer. Jet iets kon je als lange baanrieder die het net bij de top jedde altijd nog meedoen aan de marathon. Today is dat patroon aan het verhoren. Wij hebben al 3 jaar daar eigenlijk een begin maken met het NK 5 kilometer. De jongens daarna de marathon in Den Haag. En toen de volgende dag het NK 10 kilometer op Tialf. En toen pakten we beide titels en we waren 1, 2, 3 op het 10 kilometer. En ja, zo'n dat is eigenlijk binnen eigen van de marathonrijders wel hier opgegaan. Ik zei van ja, Bliksem, ja, dat kennen we eigenlijk best wel. Hè, die 12 rondjes, het zijn maar 12 rondjes. Je hebt een redelijk druk programma, hè? Ja, zeker. De eerste jongen marathon rijden en vorige week weer in Erfurt. Ben we nog apart bij rondgang voor de marathon. Dus we hadden weer een zwaar weekendje, maar ik denk dat ik nog wel aardig hersteld ben. De BAM-ploeg zit in een zwier trainingsproject. Het is pittig, maar desondanks wint Jorrit Bergsma de marathon van Deventer. Het is nog wel de tijd om te trainen. En om een goede basis te lezen voor de winter. En, het is, op het moment is het alweer wat regen, maar 2 weken het NK en dan hoop je weer daar te pieken. Het NK aanstaan op het Jereveen. Daarvoor is Jorrit Bergsma al pleetst. Dat geldt net voor Arjan Stroetinga. Voor mij mag ik bij de eerste 12 rijden, dus zorg het door. Dat klinkt als haalbaar. Ja, had ik gewoon normaal
rie wat ik ken, dan moet het wel haalbaar zijn. Ja. De baanploeg onder leiding van Jillet Adema had voor een omslag zorgen in het tanken over het reedrieden. De marathon was altijd een ambitie, maar een keer neer bezoen als rieders die het eigenlijk de lange baan net aankomen en dan als tweederangs rieders de marathon rieden gingen. En dat is absoluut niet meer het geval. Helemaal de laatste jaren. Maar Bob de Vriesen, die won het hier voor de 5 kilometer en ik in het verleden aangenend. Die hadden wel titels hellen. Dus ja, helemaal de laatste jaren. Vorig jaar weer de helft van de 5 kilometer deelnemers weer marathonrieders. Dus ja, het begint een beetje om te draaien. Ons eergevoel is echt, we willen die 5 kilometer domineren. We willen hem domineren. Zeg maar. Dus, ja, en we zien dat slag het. Maar we zien daar ben we verantwoordelijk. Arjen Stroetinga eindigt in 6:42:90. Overal de 5e tijd en dus voldoende verplaatsing. Arjen Stroetinga, die heeft eigenlijk voor het eerst weer mooie vlakke rit, echt een mooi technisch ontspannen rijden. Dus ja, we zijn eigenlijk heel tevreden. Ik ben plaats voor enkele afstand en ik reed nog een seconde sneller dan vorige week in Erfurt. En ja, daar ben ik wel zeer tevreden mee. Dit bewijst dat het dus een prima combinatie wezen kan, hè? Marathons en 5 kilometers. Ja, we kunnen goed, juist goed verzwaren. De masseur en Joert even wat fiets. Dus ja, dan marathon is ik maar dik een uur, hè, dus dat valt wel mij. Bob de Jong combineert het lange baanrieden met de marathons. En hij hier de primeur. Want op Sneuntejoen wint hij in de eerste divisie zijn eerste marathon. Hij wint in Deventer ook de 5 kilometer in 6:36:64. Een baanrecord voor Deventer. En dan Jorrit Bergsma. Na die prachtige overwinning op de marathon van Deventer, solo oer de streek, riet hij ook een prima 5 kilometer. Hij is al wis van plaatsing voor het NK afstand op het Jereveen. En wordt hier heel carriers tweede achter Bob de Jong in 6:38:74. In totaal komt de bandformatie mij maar liefst zo'n man aan de start op het NK afstand. Oude week gaat steeds beter eigenlijk. En Greks is juist, ik ook aardig met ontspanning pakken. En ja, vergeleken met vorige week weer gewoon een heel stap beter. En ja, het laat zien dat ik op een goede weg ben. We draaien dit jaar eens het Olympische programma. En volgend jaar dan halen we de foutjes eruit. Totdat er nou dingen die en dan weet ik van dat moet even wat oors, dat moet even saars is. Maar en nou, daar ben je eigenlijk volledig bezig met een test voor de Olympische planning. Ja, en de NK-afstand die binnen van Jochen ont mij 11 november op Tialf. En het is nog net wis of de 14-vorig Nederlands kampioen der ek in actie commercieel. Sven Kramer had nog te volle hinder van een rugblessure. Tak een week werd bezoen of Sven Kramer misschien toch nog de 5 kilometer rieden kan. En shorttrekker Shenky Knecht had in Canada een Olympische nominatie verzinnen. In Montreal hellen de Bantegeerster de hele finale op de 400 meter. En opmerkelijk genoeg is dat gewoon wij zijn minste afstand. Knecht eindigde uiteindelijk als 8e. Marathonreedrieder Dirk Fabriek uit Jobbegeer is in Assen Nederlands kampioen geworden op de wintertriathlon. Na het 10 kilometer draven, 50 kilometer fietsen en 20 kilometer reedrieden kwam Fabriek uit op 2 uren, 19 minuten en 16 seconden. En dat wie 26 tellen vlugger als Erik-Jan Spijkerman uit Hoorn. De titel wie extra bijzonder omdat het voor Dirk Fabriek zijn debuut wie op de triathlon. En bij de vrouwen wie er bij het NK Wintertriathlon ook nog Fries succes, want Yvonne Tinga van Bolzet wie daar de rapste. In het Sloterparkbad in Amsterdam wie het oude weekend de Iepen nationale kampioenschappen zwemmen. Het seizoen is nog maar correct niet aanzet, maar er staat wel wat op het spul. Jonken de nationale titels kinderen ook tickets voor het Europees kampioenschap hellen worden. Het NK zwemmen hier normalerwijs in december west. Maar het zwemboel helpt naar voren om de Olympiagangers zij-tochten te gerieven. Maar doet de inschrijving daar weer die blikken dat de toppers net interesseren winnen in dit NK. Het idee was dat hier mensen hun EK-limieten zouden kunnen halen. Nou, dat is 2 mensen is dat gelukt. Ja, of je daarvoor een Nederlands kampioenschap zo vroeg moet neerzetten, ik weet niet of dat het helemaal het juiste middel is. Maar
Dat was de keuze van de KNVB, dus we moesten het ermee doen. Hè? Het jong toch om die Olympiagangers dat die dan nog eventjes in de flow zitten zo'n hier dan mooi wat doen. Ja, dat was een van de argumenten die is gebruikt. Maar goed, blijkbaar hebben ze die Olympiagangers toch wel iets meer rust nodig gehad naar de Olympische Spelen. En ik moet zeggen, dat was eigenlijk ook wel een klein beetje te verwachten als je naar eerdere Olympische Spelen keek. Maar ja, ze hebben dit nou zo gepland en ik geloof dat het 2 zwemmers heeft opgeleverd tot nu toe. Dus ja, een beetje mager, denk ik. Een van de grootste Friese talenten is Ilse Kraaienveld. Ze had 2 jaar bij Jacco Verharen bij Zweminstituut Eindhoven zitten. Maar dit jaar namen ze het besluit om rond te gaan naar Orca. En naar oude trainer Hendrik Koek. Die aanpak die werkte waarschijnlijk gewoon niet bij mij. Dus ben ik weer teruggegaan naar het Hoge Noorden. En natuurlijk weer waarom, maar in oude trainer Hendrik Koek. Ja. En dat klikt? Ja, nou ja, daar heb ik natuurlijk al een aantal jaren gezwommen en dat ging gewoon heel goed. En ja, de plek was altijd vrij om weer terug te komen, dus dat heb ik gedaan. De A-finale van de 100 meter vrij, mooi op baan 5, Ilse Kraaienveld uit Dokkum. Na de start binnen de zwemsters die haar losmaatje van het veld. Op baan 4 Maud van der Meer van Eifelzwemmers PSV uit Eindhoven. En op baan 3 Saskia de Jong van RTC Drachten. En op de tweede plak Ilse Kraaienveld van Orca uit Ljouwert. Ilse houdt de tweede plak knap vast en in een tijd van 54-34 wat bronsbudget. De tijd viel een beetje tegen. Ik heb wat meer verwacht, maar ja, misschien had ik ook niet meer moeten verwachten omdat het zo vroeg in het seizoen is. Dus ik denk dat ik over het hele toernooi wel tevreden mag zijn. Vorig jaar echt hebben we door ondanks alles toch een stapje terug gedaan in niveau. En die is nou gewoon weer de goede kant op. Ja, die niveaulimieten, die EK-limieten, die staan op dit moment zo verschrikkelijk scherp. Ja, dat heeft echt nog even tijd nodig. Dus dat zit er nog niet in ieder geval. Een oorgroot Fries talent is Cynthia Verkijk uit Den Bosch. In tegenstelling van het waaromkomen op het oude Nijstrok Ilse is zij nu in het talentenopleidingscentrum van Amsterdam. Het is wel heel anders op jezelf wonen, natuurlijk een andere school, andere zwemclub en zo. En het is wel heel erg wennen, maar het bevalt het nu toe erg goed en het gaat ook goed aan de resultaten zien, dus het is wel mooi. Cynthia komt uit in de A-finale van de 400 meter wikselslag. Ze is pas 2e jaar senior. In de wedstrijd loopt ze op een 5e plek. De efterstaan rent ze op bij de vlinderslag en de reagslag. Maar dan komt haar favoriet onderdeel, de schoolslag. Cynthia maakt het dan een protte van de opronde efterstaan door. Ze knakt haar rond naar de tweede plek en kan het vasthouden op het laatste onderdeel, de borstkrol. Een kreze bronzen medaille is dan haar deel. Het is wel te zien dat de schoolslag dan bij de trokslag jouwt, hè? Ja, klopt. Dat is echt iets waar ik het op moet winnen, inderdaad. Ja, rugkrol is niet mijn sterkste punt en dan moet ik het weer een beetje terugwinnen op een schoolslag. En dan doortrekken naar de borstkrol. Ja, die schoolslag was nu heel bepalend. Ja, gelukkig kan ze dat vrij goed. Dus daar wist ze nou ook het verschil weer op te maken en daardoor wist ze eigenlijk ook heel goed terug te komen. Is het dan net verstandig om te zeggen van ik ga me echt specialiseren op die slag? Ja, dat zou kunnen. Aan de andere kant, de rugkrol was altijd met afstand haar slechtste afstand. En daar heeft ze nou juist afgelopen zomer waarschijnlijk gewoon door rusten. Maar daar heeft ze zo'n enorme sprong op gemaakt. En dan zie je toch dat die techniek en die tijd die erin heeft gestoken, die betaalt zich nu uit. Dus ja, ik zou die wisselslag nog niet willen laten schieten als ik haar was. Ik denk dat daar meer kwaliteiten liggen. Ilse en Cynthia willen beide beziekje om de vrouwentop te herjen. Maar haar 6e jaar had ze de tijd nog. Maar in het verliezen had vaak blikken die in dat talenten echt samen verdwijnen kennen en de topsport verwol zijn. Ja, nou, ik denk als je 17 bent, dan ben je eigenlijk ook nog jong om er al te zijn. En we zijn in Nederland wel heel erg gewend om mensen heel rustig op te leiden, heel rustig te brengen. Ook in tegenstelling tot veel andere landen. En dat zag je nu ook in de Nederlandse Olympische ploeg. De meeste debutanten die waren al 22, 23, 24 jaar. Dus ja, dan moet je van je 17e tot je 24e nog wel 7 jaar overbruggen. Ja, dat is best lastig. Dus dat vraagt een bepaalde mentaliteit en ook een bepaalde faciliteit natuurlijk. En dan Safir, de sport op deze manje. Morgen is er een speciaal boppenslagcafé. Voor één keer net op de tongetje, maar op de tiertje. En dat had dan weer alles te krijgen met het bekervoetbal. Te gast dan in het boppenslagcafé binnen ONS Snits en Snits Wietswat. Dadelijk keer weer naar het Frieske Nijs in Joert. Dag.